ZVL. Omroep ZVL. Het is feest bij Jan en Corrie de Kraker uit Terneuzen. Zij zijn 65 jaar getrouwd en dat mag gevierd worden. Geven en nemen, nemen. zou ik zeggen. Meer geven als nemen misschien. Oh, dat betekent dat u dan misschien meer genomen hebt, of klopt dat niet helemaal? Misschien wel, ja. En gewoon doorgaan. Gewoon doorgaan. We doen eigenlijk alles samen. Boodschappen en poetsen. Kijk, altijd elkaar steun en toeverlaat. Ja hoor, ja hoor. Kijk. Dan weet je wat je eraan hebt dat jij zo lang bij elkaar bent. De kinderen, kleinkinderen en zelfs inmiddels een achterkleinkind zien de twee geliefden als hoogtepunten van de afgelopen 65 jaar. Toch hebben ze ook veel eigen avonturen beleefd. We hebben een mooie reizen gemaakt toen de kinderen niet meer mee op vakantie gingen. Toen gingen we met busreizen. Ja. En dan deden we rondreizen maken. Dan zagen we mooie dingen. Ja. Dus eigenlijk, in Europa hebben we bij veel de land gehad een beetje. Deze voorliefde voor busreizen komt misschien wel door de manier waarop de twee elkaar hebben leren kennen. En een busreisje. Nou, toevallig? Ja. Vroeger had je op alle plaatsjes zo'n reisvereniging. En daar gingen we mee en daar hebben we elkaar ontmoet. Okay. Dus En toen sloeg de vonk meteen over? ja, kan je wel zeggen, ja. En hoe is dat gegaan, die vonk? Was dat voor jou ook zo? Ja, toen hadden we een afspraakje. En dat was dan in de Nieuwstraat vroeger. Daar ging je naartoe. Ja. En dan kwam je elkaar tegen daar. Maar die dacht, ze zou wel niet komen. En ik kwam toch. Ja. Okay. Toen is het begonnen. Ja, dus jullie zagen elkaar meteen wel zitten? Ja hoor. Ja, Ik was nog maar 16 en hij was 22. Oh, kijk. ik was meer verstandig. Hè? Ja. De relatie tussen de twee had al direct voordelen. Ja, toen woonden we nog in de polder. Ja. En we een verkering kregen. En dat was in de Zevenaarpolder. En daar had je de dokken, de Zevenaardokken. Daar liggen altijd grote boten met bootsmannen. Dus als ik van Terneuzen naar de polder in moest komen, dan was ik wel een beetje bang. Dus ik dacht, als ik dan verkering heb, dan brengt hij me thuis. Ja. En dat deed hij ook altijd wel? Dat deed hij ook, Ja. ja. Dus, Nog een gentleman ook? ja, zeker wel. ZVL. Omroep ZVL.